Ik sta vol achter de actie van mijn collega Els Boot. Ik steun meer dan van harte de actie van mijn collega en buurvrouw burgemeester Boot van Gieselanden. Ik sta achter de brief die wij met een aantal burgemeesters een aantal weken geleden naar minister Leers hebben gestuurd. Ik ben het echt met haar eens dat er iets moet worden ondernomen. De verblijfsvergunning van de 45-jarige Afghaanse vluchteling uit Hoogblokland wordt keer op keer afgewezen, omdat hij ervan wordt verdacht oorlogsmisdadiger te zijn. Toch is dit niet bewezen. Al ruim 14 jaar woont hij in Nederland. Zijn vrouw en 4 kinderen hebben wel een verblijfsvergunning en kunnen volgens een psychiatrisch rapport onmogelijk zonder hun vader. De burgemeester van Gieselanden is dan ook bang dat de moeder van het gezin zichzelf iets aandoet en kondigde van de week aan dat ze de politie verbiedt om de man uit het land te zetten. Burgemeesters uit de gehele regio vallen haar nu bij. Het is ook een daad van menselijkheid en vanuit die optiek steun ik haar actie meer dan volledig. En ik hoop dat dit ook een resultaat mag hebben, want daar gaat het beslot voor rekening om. Dat collega-burgemeesters zo duidelijk zijn in hun steun aan burgemeester Boot, komt omdat de vluchteling uit Hoogblokland namelijk behoort tot een specifieke groep vluchtelingen. Dat zijn vluchtelingen die de status hebben van oorlogsmisdaden, dat ze oorlogsmisdaden gepleegd zouden hebben. Maar van deze groep is nooit vastgesteld dat ze dat gedaan hebben. En dat is, vind ik, het cruciale punt. En de Nederlandse politiek weigert die problematiek op te lossen, aan te pakken. Minister Leers wil de burgemeester van Gieselanden nu op het matje roepen voor haar actie. Maar volgens de Leerdamse burgemeester Victor Molkenboer kan hij dat helemaal niet. En het is niet zo dat de bevoegdheid van de minister boven die van de burgemeester staat. Hoogleraar Hennekes heeft daar wat over gezegd in het kader van het staatsrecht. Die zijn nevengeschikt. Dus in die zin kan het niet zo zijn dat Leers de burgemeester Els Boot op het matje roept.